Ze is Nederlands trots. Ze is een vrouw dat als je naar haar kijkt, dan denk je, ja, heb jij dat ook niet? Ik heb het ook en ik vind het ook zo leuk dat ze een boek heeft geschreven over alle ins en outs, over hoe je nou echt goed model kan worden. Ze heet Yveske Storm en ze is hier. Yveske. Zo kun je eruit zien als een topmodel. Is dit boek ook voor mij bedoeld? Jazeker. Leg uit. Wat is het voor boek, Yveske? Het is een boek voor meisjes die graag model willen worden. Maar ook voor meisjes die gewoon verzorgd uit willen zien. En die op hun dieet willen letten. Die willen sporten, maar precies willen weten wat ze moeten doen. Het is ook bijvoorbeeld van hoe je je beste punten zeg maar, naar buiten haalt. Dus qua haar, maar ook qua make-up. Dan gaat in één keer dat hele boek door. Dat is wel goed. Ja. Ja, dat is heel goed. Maar wat zijn nou de eerste dingen waar ik op moet letten? Als ik denk van, nou, ik ben 15, 16. Stel, ja. 15, 16. Heel kort geleden. Ja. Niet, waarom lach jij nou, Matthijs? Matthijs, waarom lach je? Ja, jij lacht mij nu uit. Ik weet ook al dat ik geen 15, 16 ben. Ik ben het ook niet meer. Anyways. Maar goed, stel, ja. Ik ben 15, 16 wat, en ik wil model worden. Wat is het eerste waar ik dan op moet letten? Wat zijn de tips? Wat zijn de tips? Het is zeg maar, je lichaam is je bedrijf. Dus je moet altijd voor zorgen dat je er tiptop uitziet. Je lichaam is je? Bedrijf. Je lichaam is je bedrijf. Waar ik mijn geld mee verdien. Ja. Ja. Dus de bedoeling is dat je altijd een goed figuur hebt. Dus wat je moet doen in de sportschool. Je moet ook weer niet te veel op de apparaten zitten, want anders ga je weer te dik worden. Te veel spieren is niet goed. Nee, precies. Dus dan leg ik uit van hoe je dunne en lange spieren kunt krijgen. We hebben het hier over de dames. Ja, over de dames. Wat zijn... En voor jou, je moet zeg maar bijvoorbeeld 7 glazen water per dag drinken. 7 glazen water? Ja, dat is goed namelijk. Goed voor je huid en goed voor de spijsvertering. Wat is de grote valkuil van mooi... Van mooie mensen, wat vaak gebeurt als ze model willen worden? Wat ik bijvoorbeeld vaak gezien heb is, want ik zat in een modelappartement. Het heel veel meisjes het leuk vinden om uit te gaan. Ik word altijd uitgenodigd voor de leukste premières en voor de leukste feestjes. Nou, je moet er natuurlijk wel voor zorgen dat je goed uitgeslapen bent. Dus je moet wel op tijd naar bed toe gaan, zodat je huid... Maar ik dacht dat je nou gewoon verdovende middelen en dat je daarin zit en dat je niet eet en dat je denkt van vinger in die keel. Ja, maar het is gewoon het uitslapen. Wat ook onder andere, ja, maar er zijn allerlei tips staan erin. Gewoon, maar jij praat nu echt zo van wees zo braaf mogelijk bijna van. Ja, ja eigenlijk wel dat is eigenlijk wel de tip. Ja, heel saai, ja. Ja, maar dat is bij alles natuurlijk. Maar heb jij niet iets gedaan waarvan je later dacht, oeh, dat had ik anders moeten doen en dat heb ik nu in het boek geschreven, dat het beter is om het zo te doen? Bijvoorbeeld... ik ging toen op vakantie met mijn beste vriendin in plaats van dat ik een Giorgio Armani-campagne ging schieten. Wat? Oh, dat zijn wel dingen waarvan ik dacht van nooit meer. Nou, ik vind dat je hartstikke... Je bent met je vriendin op vakantie gegaan, toch? Schoon. Nou, dat is toch ook veel leuker? Dat is toch een goede keuze? Dat is toch niet verkeerd? Wat? Nee, maar dat zijn wel een van de dingen waar ik spijt van heb. Nou! Had je een rotvakantie? Wat? Nee, was wel heel erg leuk. Nou dan. Ja, je hebt het eerste seizoen gepresenteerd, hè, van de Hollands... Twee seizoenen. Twee seizoenen heb je. Ja. Waarom deed jij het derde seizoen eigenlijk niet? Nou, ik had zo druk op mijn modellenwerk. En, ja. Dacht de Dekkers nam het over. Ja, klopt inderdaad. Vond je dat het goed deed, dat ze het goed ja, overnam? Goed. Of had je ja. er toch een beetje de kleren in daar, de Big White Pole? Nee, helemaal niet. Ik vond dat ze het supergoed deed. En vanuit waar ik ook was in de wereld, ging ik altijd eventjes naar Uitzending Gemist kijken. En ik vond dat ze heel leuk deed, absoluut. Waarom wil jij de catwalk niet meer op? Dat is iets dat doe je de eerste 5 jaar van je carrière. En daarna ga je toch wat meer commerciële opdrachten doen. En ja, dus vandaar. Mag ik vragen hoe oud je bent? 27. Is dat dan ook de leeftijd dat je zegt van nou, dan is het... Nou, dan ga je boeken schrijven. Over datum? Ja, voor een model is dat redelijk over datum. Nee, ik mag tot mijn 30ste. Oh. Helemaal, Bijna. Niet over datum. Er zijn ook bijvoorbeeld, want jij begon net, maar er zijn bijvoorbeeld ook, je kan ook model zijn als je 35 bent, 40. Tegenwoordig is die leeftijd natuurlijk heel erg veranderd. Want je hebt ook een Naomi Campbell of Claudia Schiffer. Zijn ook nu nog steeds aan het werk. Dus dat wordt wel heel erg door de vergrijzing. Wordt dat wel veranderd? Maar meestal zie je zoals een Tara Banks. Ja, en je ziet al van die andere programma's op RTL 5 zijn ze daar heerlijke programma's naar te kijken. Dan denk ik, meestal is het toch een beetje een steekje aan los aan dat soort dames die dat vroeger gedaan hebben en nu het jonge talent opleiden. Vind je dat ook? Mag ik dat met respect zeggen? Je mag hier alles los. Weet je nu dat Geert Hoes is gewoon biseksueel? Conald was vroeger ook met een meisje gedaan. Gooi het eruit, meid. Vertel het. Laat het niet een te net gesprek worden. Nee, maar ik denk... Toch een beetje een rare vrouw. Wat?
toch een beetje raar. Tyra Banks. Ja, is toch niet helemaal goed. Ja, gaan we met die ene rollen? Nee, maar zeg het nou eens eerlijk, wat je ervan vindt. Wat ik van Tyra vind, ik heb heel veel respect voor haar. Want als model word je natuurlijk best op een bang. Nee, maar dat kan ik me voorstellen. Nee, dat kan ik me voorstellen. Maar als je die mensen nou ziet op televisie, ja, dan denk je toch, er is toch een steekje aan los. Ja, wat vind je dan? Show it, got it. Yeah, that is the American dream. In Nederland zou dat nooit werken. Maar in Amerika wel, vinden ze geweldig. Het is allemaal bij de show, hoort het. Hoort bij de show, inderdaad. Jij bent al jaren verliefd, even om het even los te laten, op je man. Imad? Imad, ja. En hoe ziet hij eruit? Nou, we hebben even de trouwbeelden van 7-7-2007. Dit is een prachtige foto, hij is schitterend. Kijk, dit was op Ibiza. Wat is er zo leuk aan hem? Waar ben je nou zo ontzettend opgevallen? Terwijl iedereen jankend bij jullie staat. En hij is altijd vrolijk, hij is super ambitieus en hij is gewoon de allerliefste man die ik me kan wensen. Ook een heel Amerikaans antwoord. Maar zeg je romantisch, the greatest. Oh, prachtig. Maar hij heeft allerlei onroerend goed, las ik, maar ook een modellenbureau. Ja, klopt. En nou kan je je als model via iets opgeven, zag ik je, als je dat graag zou willen worden. Ja. Haal je daar dan de leukste uit en gaat die dan in dat bureau? Ja, ja, inderdaad. Ja. Ja. Nou, dat heb ik goed bedacht. Dat staat goed gesprek. Heel goed. Ik vroeg me dat. Nee, inderdaad. Maar ik vind het ook heel erg leuk. En ik denk dat dat ook iets is wat ik later wil gaan doen. Want bijvoorbeeld die meisjes die naar MTA toe gaan, die leg ik dan ook uit van waar ze op moeten letten als ze naar New York toe komen. Bijvoorbeeld 2 weken geleden met Cecile van de 3e seizoen had zij gewonnen. Dat meisje met het rode haar. Ja, natuurlijk. Die ken ik nog. Ja, die ken je nog. Is je ook nog langs geweest? En nou, bijvoorbeeld, kijk naar de kaarsjes. Oh. Maar dan komt ze bijvoorbeeld naar New York toe en dan gaan we gezellig met z'n allen gaan we dan uit eten. En dan leg ik ook uit. Dan vang ik ze op en dan leg ik ze uit waar ze op moeten letten. En ik heb, vind ik gewoon leuk. Maar het is heel leuk dat jij zit daar in dat New York en zo. En je bent daar verder. Je gaat nu inderdaad meer dan helpen. Maar ondertussen, je moeder en je broer, die zitten hier maar in Almere. Die denken, wanneer komt mijn meisje nou eens terug, hè, moeder? Oh ja, natuurlijk. Moederstuur. Ze komt vaak genoeg naar huis, hoor. Ja, maar wat hoopt u? Hoopt u niet dat ze gewoon heel snel gewoon bij u om de hoek gaat wonen? Nou, of niet om de hoek. Maar nee, eigenlijk helemaal niet, hè. Maar Amsterdam zou wel leuk zijn, ja. Dat zou wel leuk zijn, hè. En is Yveske dat ook van plan? Ja, absoluut. Maar hoe lang duurt dat nog? Ik denk nog iets van 4-5 jaar of zo. Oh, 4-5 jaar. Nou, dat lukt wel. Heb je ook zo'n knappe broer? Broertje, het is, de hele familie gaat op televisie. Oh, ja. Ja. Ben je ook model? Nee. Waarom niet? Dat weet ik ook niet. Zie je het bordje uit achter hier? Je kan nog vluchten. Nee. Nee, je wil geen model. Wat doe jij voor werk? Ik doe callcenterwerk. Leuk. We hebben nog een paar dingen die we even willen doen. Had jij dat leuk met een memo-stickertje? Wil je dat ik het je even aangeef, schatje? Tuurlijk. Komt-ie aan. Doe het even. Doe even wat leuks. Hier, kijk eens. Alsjeblieft. Ah, de rollos. Daar gaat hij. Uiteraard. Alleen waar of niet waar? Modellen zijn dom. Niet waar. Modellen lezen geen boeken. Niet waar. Modellen eten niet. Een beetje van allebei. Nee, maar dat is niet waar. Ja, een beetje bier schimba. Modellen zijn mooi geboren. Modellen zijn mooi geboren, leuk. Ja, soms. Modellen pikken kleding tijdens modeshows. Waar? Echt waar? Ja, echt waar. Heb jij ook wel eens wat meegenomen, meid? Wat leuk om te horen. Wat? Wat dan? Wat dan? Ja. Schoenen of een tas of zo. Ja, en van wie was die? Van wie was het? Van wie was het? Manolo Blahnik. Ja, en die hebben we nu in de... Ja. Modellen zijn steenrijk. Niet waar. Nee, heb jij er een centje in overgehouden? Ik hoop het wel. Ik ben goed aan het sparen, maar ja. Wat verdient dan, als je nou in de top zit, als model nou, hè? Wat verdien je dan ongeveer, zo plus minus? Nou, wat wel leuk is misschien om te vertellen, als je bijvoorbeeld voor tijdschriften werkt, bijvoorbeeld voor een Elle of een Marie Claire, dan verdien je maar iets van 200 euro per dag. Maar ja, dan heb je weer commerciële opdrachten, zoals commercials en andere dingen. Je kan eigenlijk beter in een callcenter werken, bedoel je? Dat bedoel ik. Okay. Modellen zijn business slaan, over modellen zijn modellen zijn eenzaam, dat zijn is de laatste. En dat is wel waar, inderdaad, ja. Waarom? Omdat natuurlijk de hele wereld over reizen, altijd in het vliegtuig zitten. Komen we aan, zitten we in ons eentje in de hotelkamer. En dan werken we de hele dag met klanten. En dan zit je s'avonds weer in je eentje in je hotelkamer. Dus ik neem wat een klein biertje mee. Jopie. Het is toch triest. Het is, gelukkig ben je nu niet eens en dan ga je gewoon met ons eten. Yveske Sturm, dank je wel. En dit is het boek. Ga dat boek zien. En lees hem.